Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromowe Wato Lucenda, Carlo, Aladelando, we barodi, sobuso, anyuso serana sepsa deni, foroisi gadri actor ten we speed de, we karifko archi prespartori want to los koifis koifepsa jaje, saki perki de my play no wina kondere. Maya, travas no de, verstaan barodi, not go mit zuid, oost go mit west, we speed de, we barodi. De aribani anga isturu, en braro de le jasam se. Ja, wat er gaan mooi, itakek mooi. Ja, possibly ja, ala des mang odi na trasi. Ala de diasporas ma, de se namang de ta na trasi, de ba de wan odi. Leksa masar gaan mo takik ba, walo verschuiving in de plaats ja. De si sep zijn na politiek toch, maar isuku, en daarom je wel waarschuwen toch, luku, arki, en gebruiken verstaan. Want je ziet bepaalde man, eigenlijk de mensen eigen belang. Dat is skoifi. Maar dat is een de na PL, een NDP of een dape. Na eigen belang. Dus een sabi. En daarom, idee, wat ik over alle delen. Anders zou ik zeggen. Asa sande. We jere no. Ja, misap to play toch. Ja, dam. Ja. Dat is bijna die hersen. Ja. In de bijna als het ware een wiskundige. Fika play dam. Ja. Dam ja. So. Dan ga je abi, Rumi, Trufchal, Poker. Dat is ook team ko brokoye. Ja, ja. Maar je sansa de karki perki. Dat angate play karta friet na pot. Ja, ja. Dat inaf sabeng. Je play. Im charane tak je play. Ja, dus dat die. Adat na skoif de skoifi. Dus dat die. Maar volgens mij je antwoord was zeggen, want je vergeet dat was aan. Je kon de leraar familie Bikram. Ja. Want one thing, stop voeten voor leden dorp. Ja. Maar kon de Zeker. en iedereen, we kon de leraar aan familie. Zijn dan zelfs dat ik kon de leraar familie. Ja. A vraag zei, dat ik werk is aan niet. Maar dat ik bang was er gaan bouwen. Dat je er nog. Is ja verschuiven is die. Ik ga tak na kiperki, ik ga plek dam. Maar, baka pisving. Na eigen belang telugu de man schrijven. Je ziet het toch? Ja. De man die doet het hoor. En bepaalde de man, bedina assemblie ba. Trouwens bij de ene coalitie. Ja. Dan nou je ziet, aan mij vertellen wat er verhaal. So want jere jaso. Telugu sepsa kauna to. Da desma a vrouw kauna. Die leg uit zo. Ja. Je verstaan. Dan asma shitak pa bede. Ja. Dape nunu na kiperki de my play. Ja. Friet na pot. Weet je hier. Dus enough apkennis en asma shi dat no dape na niente capito. Mino kom uit. Ja. Mino maklari. Dus dan men bos kwantera stronghold. Ja, ja. Dus dat is magara, wan mangara si ori. Fano sumu. Dus dat Gimatori. Ja, dus je ziet ook hier, als man dat keren no, binegona PLC, Ja. Moteca NDPC, maar wan ansadi dat betu. Iya, Dat maar feit doen het ook dat. ansadi. Dat no kan je piara, ne begrijpen serefi. Volgens mij toe era. Nee, ane begrijpen serefi. Want dat teme luku de sani, te desma elegwe, e bekritiseer a regering. Ja. Dan me vraag me eigen aftaki. Die de man be op alleen plafond, sa charu go pot in bigi probleem. Bede. Ja. Bede betaki kaka futu tegi tante yeni taka sandis no kapsayu ambra. Ja. Ja? Ja. Futegi a fractieleider tak masar parmeser nanga bouva anga initieve dat dit kunnen jullie niet maken over nietige volk. Ja. Ja, PDBD. Huh? Ja. En lukonomio tegi wansani. Efu de wan kuru ewaka. Da inyame, ida iniar. Idee niet zeker. Ide na kunu. Zeker idee niet. En Ja, dan toch? ben je in ook toe als dat die alalis me lukken met dat draai tongen moro. Im draai tongen moro. Want de no sapse taki.
Igrawo toch? Nee, dus je receptie. Ai. Aptata das matek potinem of Ja. gemancheri. Mi denk zo. En lolo tok en daarom meka so lolo takai taki. Dus dat die. Want je luku, no ansa die hij legt uit en bekritiseert aan minister voor Financiën. Suma? Hij bekijkt, ja, als maar vind Suma e doen? vind dat als maar man het doen boom. Amane doen Nee, bom. man het doen boom. So dan mi wan accent. Mhm. Lek van be aksik ba pa be de da link la Ja. van be op. Ja. Die de man borka sodro go borka plafond. Mhm. Go comité ibe cha 5 plat. Ja. Isabito. Mhm. Alibi de man be beaucoup sa 5. Walok toe. Kalok tu. Aha. Data wang. Nummer 2. E fa sape hufi van de linde meka charen konjunu. Ja. Iya. Dus dat die. Meka charen konjunu. Ja. E fa sape bouter sade. Alla de to dat die. Iya de charen konjunu da we shitaki de recht advies. Ja. Want eigenlijk als hier nog ansa die moest sap de to dat die. Iya. Omdat asap sana postbank toe toch. Asabia. Sabi toch. Asa precies safe sadape, asa precies sa movie be do. A pistin dati, da be horen bezig na komen wenen. Iya. We horen bezig na schoolse opvang. Ja. Sap sa do sa no do, dat mino sabi. Dus waktu. Kom verstaan sambo. Dus amoro biji parenti. Sobu sopa bes dona gralanti. Ja. Kurtoso. Mhm. Ano ba tenja sandali? Ano ba tinga to dati? O Ano ba ting na schoolse opvang aan de coördinator dat we uurgebouw. aan sa dati anyay pratis koro. Isabi to? Ja. Uno sa taksa do op sa no do. Dus dat betekent deel. Yes, indeed. En we horen bezig na economie. A economie va kondere. Hier, want die horen bezig na economie. Dat im sabi pjuso to toch? Im sabi pjuso to toch wat hoor je toch? Im sabasani ma want fam de jame verstaan. Ja, tuurlijk. Want mi sabasan a economie na een wetmatigheid. Ja. Isabi toch? Na wasan die jabi stuur Ja. en zorgu taki en sanden bedu. En dat an sadi frigitief taka sanda. Ja. Taki een partij anga minister fen di lowe gwe Ja. nanga governor di gwa strafu Ja. i verstaan Ja. nanga tante yeni di taki unomanya stabiliteit Nou, een postbank. Dat is strafete. juist dat is madati an sadi no be de in staat fu corrigeer den tak nee ano kang Nee. i verstaan Ja. manomo so inyamei Ja. ida ini a koloku de no karen en krutoso Dus dat die. isabi Maar no in een leg bepalen ze. Want zij doen no. Je trouwens santi in a volk ai. Sai trowe Of stom. stong Of kai stong stom je trouw in de ma ai. Alsof you en Luca economie no. Want een minister voor Financiën no boom. Ne doen tori boom. ni wat sana sani yere jaso de ma tet swan tet stop Ja. dan promuro sube meki Aha. da moni bek moto kwe Ja. de soroto den i verstaan isabato rete Ja, bisa wat hoor het. isabi maar no be yere notif ansadi Nee. Nee, abe horen bezig na komen wenen toch. oh Leksam takito. Ano be horen bezig next. Want dape abe coördineren nya tori. oh me begreep abe de no an desa Juist. Abe abe de dape. no an desa Abe dape. Igra wo toch horen bezig. langstaande sawas Ja. isabi da de dape Uh-huh. de sei si so reis halem Ja. anga sani de go uku data uku de den fisi neng Ja, maar san kan heeft ze ook toe. Misschien ook nog ebi. De man dat je chago, je leg uit nou toch. Maar je ziet, de man ziet toch. de Want man als je stil blijft, in het takkie, wakti de man is ziet toch. dus eigenlijk nou een bedi ei meki Ja toch. en me kwam bedi go kanti don tapa berem Ja toch. oh dat je bedoelt Ja, want je begrijpt. is het een bedi go dona berem Want je begrijpt concurrentie of de no one. Kartabing kom mee en Kartabing heeft dat toe. juist Dus dan een battle of de. ja En if je dan stil, dan de jij dat oh in een sta of de Kartabing dat is een probleem. dus in feite Ja toch? Zo heb je dat al niet. luko de man taki no me takis masani Nee. maar so lazy Ja. de des ma pot den doti de vuile wasvoeda dorosi
Dai konfi taki den taki. Ja, toch? En mijn grandma betake fi taki tori me ki tor taki. Ja, zo simpel is het. Ja. Ipjago. Ja. En heb je taki, dan een voorzitter, als je dat niet bestaat, hè, idee. Je bestaat. Maar heb je dat Dus, stil, heb je een probleem. hoe noem je- dus in feite, a parse bedrog, sade mij bedoel voor de pars. Ja. Ime meki bari, zinloze bari, Ja. zinloos geweld, Ja. legisma, fake news, Ja. orismaning. Ja. If je doet desan dat die, Dat idee gewaardeerd. de gewaardeerd. En ik ook toch. Dat ben je wel toch. Dat ben je wel toch. Oké. Wat apa dat die, en mijn karamanen neem, meneer Oosburg, in Schengen. Ben je nationalist? Me vraag me eigen af dat je pausani. Dat de followers fee, de volgers fee. Alla de smadati. Dat if je leest sa de poti. Dat kan dis da yo so de lafuta kai de kost de Hindustani. De kost de Japanese. Ja. Dat abuno. Maar de smadata no serna man. Dus dat is een mandati, de kosi. Die zie je bepaalde pressie. Ja. Dat er also, of notaris of zo. Dat is dan vis de marati. Ja. Maar Maar dat is zoentje de serefi. Ja, maar in het tak mine kan je. Nee. En dan tak vooral de dem chisi fasan koopkrachtversterking. Ja. De nos ap suma e meken. Nee. Huh? Nee. De kosa president. Mana machare kamodo. Dus dat niet. Want a president is neji pakket. Nee. Ama ji koopkrachtversterking. Ja. Ama zorgu dat hij deel na de vakbonden voor zorgu dat hij even wegkomt in de economie. En daarachter mevrouw Ansadi, na faterawaning, Karta Beng, en daarbij een minister voor Financiën, ik kom bijkijken, ik kon zorgen dat hij hanteren weet. Ja. Isabi toch? En dat want taki, leg van mij volgt de restricties voor IMF. Je mag niet meer uitgeven dan dat je verdient. Natuurlijk. En dat die miskarta bank heeft na feining. Ja. Isabi toch? Je hebt aan al dit soort foute dingen meegewerkt. Ansadi, we dienen parlement die de zand bezit. Ja. Je graag toch? Ja. Nooit alleen was uit dat aan een moesu of op. Ago gewoon mee naar halen dit hoor. Ago mee. Vandaag aan de dag, de heren, en leg wat er verhaal uit. Maar heren, jamio leg je ons aan uit. Nana sasa bayo kromo wan. We no sap sumaita na boiti. Of na wan presi. Maar sap sa wan warimbo. Ja. Wan warimbo ta winte wayanet. Na pek wan bon. Nee. Ei wai me. Ei go pa winte go. Ja. En de va winte pusen kombakada defen. Ja. Dus in feite, I just want pop it on a string. Isabi toch? Alek wan waspen. Isap tedes ma was korosida de liba waspen na wasleen. Dat die winter wai de pop. Ja. Je begrijpt? Dus na desma disi. Desma is niet jak onder café. Nee, helemaal niet. De dorpshoofd serf me no one ding. Nee. Maar als aan die komen we nu nogmaals op onze gambo. Je hebt dus Ansadi dape. Katabin Kobe. Ansadi eigenlijk nooit reageert op bepaalde tori. In het financieel gedeelte, want er is dan niks wat door dat die. Toch? Misa wansani non amus meki bari. Want het is concurrentie. Het is concurrentie. En via dat wordt er economie. En je begrijpt dat je voorzitter op je lukt dat suma moro scherp. Dat voorzitter Olivier dus no in meki bari. Al die tijd in bestel. Alles aan bepsa gewoon door. Maar met ik money, plafond de Gualok, alles is aan het. Maar en dat niks. Make de fetti. Ja. Twee vechten om een been, de derde gaat er ras mee. Natuurlijk. Dat VAP. Ja, zo simpel is het. Zo simpel is dat. Zo simpel is Make het. de fetti. Ja. Make de burja de serie. Ja, maar je nog die mama op zandape. Die katabing, de matja katabing komen uit de kast. Uit de kast. Nee, die is nog maar uit de kast. Nee, pak betul. De poer uit een sawa. Oh, sawa. Oké, de poer uit de sawa chako. Dat adin be dape toe. Sabau dat taki. Adin be leg uit met tegi. Amanta ka koers aan de no. Ja. In principe ben de 600. Aku ben 600. Amanta kusmatig de mij hoor asani.
Maar met me actie masara adin. Ama na econoom, no? Ba me no sabi ara. Want allemaal jij na kondre no, na econoom. Ja, Oosburg toe. Alla de man. Het probleem zou ook abi sena sa dat uno zijn 5 jaar en 6 jaar geleden. Maar jere ja. Nee. Amanta ka kurse hoor kunstmatig. Ja. Dat allemaal lekker. Dat one taki. Luku so lazy. Je taxani zijn nog bij one if taki. Ja. Maar dat je takken in een verkapte, een gedekte vorm. Ja. Sang masara adineji antaki. Na sa en voorzitter gwelib na baka in regering en in de vice-president. Ja. Na sa de gwelib baka daarom meki de beji a opko a regering disi. Tak tek moro esi. Want if you no tek moro esi u dede. Ja. Je verstaat toch? Dus dat na fundament van man, a fundament van redeneren van man, dat kan koers bij hem de, maar de man is twee trafasi. Ja. En de man zorgen man dat je no, disneng, a economie van betak na Beijing is een wetmatigheid. Je kan niet meer uitgeven dan dat je verdient. Ja. Je sabi toch? Dus dat die. Want no, die de man shi taki verkiezingen doro. Dan want toen man oppo en alle de mandati. De mandat de gebrand merk. De voorzitter de bond dat de veiligheidsbonden. Met utaka sanlek vast de veiligheidsbonden. Je sabi toch? Luku no. Tek mi maba wansane takito. Tak te akune parati nyai nom go. If you go teki. Dama ida ini tamara da kune kari. Tak ibe nyang. Dus dem do disi. Ja. En dat je no dat je de man creëren wansani. Alla fasi de man creëren wansani sunga regeren disi. Het zijn anationalisten. Ja. Je sabi toch? Anomandi op de atina juiste president sernaman. Dus dat die. Dus de man is zoeken alla soort fasi. Want luku te wet over a economie, a wetmatigheid. Allemaal want money. Allemaal want money. Maar worgen van money. Dus dat. Isabi toch? Dus ben je helemaal eens. En if je moto uit want dipi, pe je shitaki a inflatie e sakagwe. USRD is moro waarde. They want broko asan dat if de man ji moro money moro serna money kata pa woyo fa koers gwe anga de sandati. Dat usere for jompo tak baka mami money las waarde. Dat yo kom bakata pusterati. Dat je corrigeri in ostaki de in dienst voor een monster. Dus dat die, dat je kan schrijven zijn naam. Maar ja, we gaan dadelijk door. Want je gaat break, een muziekbreak. Nee, maar voor zo'n aan muziekbreak. Mi wan go doro, want disi na ala daily bi. Na sansa we miti en me gata Facebook. En te mi lees de comment voor de post voor Masara Oosburg. Dan me vraag me eigen aftaki, als je een rechtgeaarde Surinamer bent, als je een christen bent, of je beleid gado, contact dat. Ja. Je beleid gado, je brief dat gado de. Dan me bedoel de je pura post. De ne pote wanta no kan uno ke kosu be yiga no serve kosu serve so wano meti. Isabito. Luku bepaalde sande si pus preanga dagu. Ja. Isabito. Fore preanga pusi, fore preanga dagu. Ma unja so ina konder sende me kwe charu serve so. Damino mantak moro na lek meti. Ja. Isabito. Da jersey ook mota wan planeet saka kong a jersey de man lusu puro convernitek sanam. En dat no kan anobung en daarom meki asandisi met tantaken de mandisi nyang akunu nyang en daarom mek midis don jamine nyang me kunu nyang wan me kunu nye jiberati i verstaan toch? Ja. En de mandisi nyang me kunu nyang en da yabif godoro im godoro nanga me kunu libi di yu abi. Isabi toch? Im mekis ma lobby te da presiara. Ja, dat is zo. Maar in mekis zelf gehad. Ja. Omdat je verplichtingen hebt dat im doe ook in vernietig. Ja? Ja. En daarom ik me het dat. O archi wapo. Them crazy. We're gonna chase those crazy ballets out of town. Chase those crazy ballets out of a town.
those crazy. Chase them crazy. Chase those crazy ballets out of town. Was er gambo. Dan mi betakato dat adin beleg uit over een koers, toch? Ja. Maar unu, althans sameshi, omdat amande gefrustreerd kuzo, omdat in een partij ben schreef, de man pot het op de derde plaats. Derde ondervoorzitter, ja. Ja. Je begrijpt, de derde ondervoorzitter met de vicepresident, Ja. deze is het toch? Ja. Maar daarom ik me kom bakata patori, Ja. want de volgers van Masara Oostburg, de kosten die staan niet, Ja. gevaarlijk. Isabi toch? Dat lukusa de douane adin. Ja. En dat de pote kota derde plaats. Derde plaats, amande. Ja. Derde ondervoorzitter. Derde Ondervoorzitter. ondervoorzitter. Ja. Derde ondervoorzitter. Ja. Dus dat want ik ja, voorzitter. Ja. Tweede. Ja. Ote takwansani. Wat je toch was zijn? Dat podium wat ook O dat ben wij gata. kan lekker dat. De bla bla. Ja, kan bla bla dat. De tak over een koers. Ja. Zij je nu maar zit ook. Sei no be man seti. Juist toch. Dus dit aan radio taki. Iya to kwana padis bete kamoni eji fakel nem. Aptata man. Anga ayuma. Ja toch. Kala manati. Ama sabe. Chotela. Chotela lang de manati. Ja Iya toch. toch. Nama bese dat hoor dat toch. Iya. Nama bete leg. Abel kapal ook doet toch. Zij doen als is a kasser servo sorry. Iya. Sabi ko aluna nga ayo toch. Adat mi bay. Ja toch dat niet bij Fubotin paket. pakket. Ja, je begrijpt toch? Maar me bedoel taki ayum. A defanu. Ja, natuurlijk. Tata. Defanu. Natuurlijk. Maar echa ontwikkeling. Nee. Ontwikkeling te nyamen. Nee. Hier no. De man is hier zo. En daarom, uno etaki, ook door een programma is. Im arke zijn etaki, en im luku zijn het doe, dat je gebruikt je verstand. Juist. Want deze mensen mogen nooit meer komen. De mans na awari dongri. Met hier. Dus aan mijn long aan een virine mo voor dat mijn bar houden dief. Maar dat heeft ze ook. Ja. Maar dat anders dat die etak doet toch? Ja. Economie. Ja. Ama fout. Aan een fout. Dus als maar best aan niet meer voor. Maar. Dus hier is het zo. De man is eigenlijk. Sa de man is bewani. Dat a regering is bem liba sem libif den. Ja. I verstaan Ja. dat de man wordt ook oefenen stinga man. Ja, maar op een paar salaris. Ik wil liefst zo. Nee toch. Ik zie niet meer maar doen. Ubonyan toko kuku. Met hier, dus alle de Torah die we zeggen, volk moest sabi dat de mens nou en leg me alles aan uit. Want a coalitie dat mij tegen ik kan een cijfer. Amai kan een cijfer, amai sorry. Omdat asandisi luku en o tanta ken dat de man kan tak weer herhalen. Maar anego daarover, want in ons luku pe you fadon, im luku pe stoti futu en a volk die stoti futa NDP me kutaka san lek fasan de. 100%. Isabito. 100%. En nou de fado koin chan, masar chan anu en masar chan moest lossen op jiden. En dat doet hij. Ja. En dat daarmee doet. Ja, maar daarom is hij ook toetoks, maar hij kan vakantie, ja. Ja. Is ja tori toetok. De maishi, omdat den die de jaso, sen boskopuga abra watertak yep mi, sen wansan jimi, want dat teranga. Terwijl je do notice des koi fi futulek te sani, lek je suku wansan agorom. Terwijl denk je denk sumayo opo fa agorom fa de dat. Dus dat die. Terwijl je pussy anupur. Je handen uit de mouwen steken en dingen doen. Ja. Isabi toch, gebruik je hersen. Luku de optie die akonder abi. De me gebruik voor de sanati. Maar ne doe dat die. De essentie desma. Dat kusen dis jimi dis diri. Isabi mbesa bu amabe go te kwa bloemkool. Amaga choy. Dama si on bloemkool. Dama pura foto. Dama sene je on famira Holland. Tak luku fa gurun tu tira serna. Je verstaat toch? Alleen café no money. Ja. Je verstaat. Maar dat van Holland man die conscience niet. Dat man zegt voor taki. Dat hoe volgen man. Straks zijn er verkiezingen, zou het daar aan liggen? Dus, want Filuku, Tjane, tak nou de van maar nog 5 jaar. Wat denken jullie zelf? Jullie zijn geweest, wat denken jullie? Hoe was het 5 jaar geleden? Fabede Vago in zijn tijd. Dus eigenlijk is Filuku boem, tenminste met vanuit mijn visie. Is een lichte verandering. In die zin,
dat als ik kijk naar de schulden, ze zijn aan het jeren, maar met jeren, tak jong. Ze zijn opgeschoten met de schulden achterstand. Dus de man zijn aan. Amen, Abidis schuld die de man bij Abi, van vorige regering. Is dat mijn want dat zijn. Is het nu wat minder als ze mee jeren? Mino sap nooit. Nee, jouw mening. Is mijn mening. Dus dat wat ik hoor en wat ik ook heb meegemaakt, dat de middag zijn naar Mino Magley. En misschien dat KFC naar wat is aan KFC, McDonald's, BG, precies druk. Laat me go. Dan moet ik bereiken dat zo moeten. Ik pauze even. Go doen naar KFC. Precies, hè? Nou, ik heb naar poort, naar Doro. Ja, dan maar meneer, even wachten. Er zijn nog 10 wachten voor. Meneer, 10 wachten, dan ben je ja, Doro. Dus het gaat goed. So, dat doe je apis dati. Dus je ziet dat is maar de ete. Ja. Die dat terrassie. Ja. Die het denkt nuchter. Ja. Want te amoni det op. Dat KFC spang. Van je ka de pres die me. Alla de presso is Spang. McDonald's is Spang. Die ze waarom ben je nog op sa? Nee. Je verstaan. De Chinese restaurant allemaal Spang. Allemaal spang. Uno taki no mag nyang. Natuurlijk. Uno taki no mag op een dagje uit eten. Natuurlijk. Hoort erbij. Ja. Maar if ide in crisis, da im weja libi, tak yere no. Ja. If mi ben yan 10 cents one day mana crisis, da men yan loto. Ja. Da atra loto me du wan tarasana nga atra loto. Isabito. Maar if anu gwen kot biji tong tong, je verstand toch, je chisa pakket, bogo, dat hij vermoord worden, gatrasani, Ja. da alibeko. Maar jij zelf, je bent op dezelfde plek gebleven. Ja. En daarom heb je klagen die dit toch. Je klagen die dit, want een regering die ze leert budgetair. Een regering die ze edia uku figo uku. E leri uku. En eji visie. Isabito. No so, if you want visie, then go down tap one toko banyi. De luku fa de trafise spartel da pe de geleia. Isabito. Ja, ja. Want you know want do your best. You know make moeite voor kona visie, voor ondersteun. Want hier jaso. Je kosa president. Anama je do. Nee, seref je do. Je do you king. Je do you gramchi. Want de jere de donsan die taki. Dat de taken toe. Waardoor de ne worden wasteful naughty. Je leert ze haten. Isabito. En daarom ik me ete. Des maar ete one lees met taken. Stap uit die vicieuze cirkel van haat en work, meneer Oostburg. Stap eruit, anders kom je jezelf telkens tegen. En tegen dan ga je serifie, denk als mij doe, man, als mij doe, na je doe serifie. Je verstaan, de je wan kopoten, je wan poti man, de mek moeite, na ga konderen. Samen doe je. En braro? Dus dat die, pas er gaan boeien, zie, bepaalde man, ama wiki manting, amana next do, amana do next. Nee. Wat amaka do sani? Ja. Maar mais don also, dan mij. Amano wani, amastis don sukuru. Ja, wat hij wil alles Lika. gratis. Hij wil alles gratis. Hij wil alles Wat gratis. heb ik de gratis, de Ja. pakketten. Ja. Dan heb ik CB of CB. Dat is er 2 of 3. Ja. Dan man die dek. Amade de. Maar dek. Maar no. Ama spookambtenaar. Alla de Amane ga worken. Dus alle de maatregelen die Ja. de regering treft. Voor zorgen dat voor met a economie kon gezond. Voor antera weji. Ja. Isabito. Maar wansan mim takete. Dat de man tevreden na gaan. Ja. Maar wansan mim takete. Want toef ding. Don het op bepaalde cruciale posten. Ja, ja. Sa e frustreer a beleid. Isabito. Ja. En de mate lechi. Isabito. Ja. De mate le kon watergieter. Isabito. Ja. De man lekitori. Want beleidsmaatregelen treft de man dus dat de man go lechi aan oppositie. Want oppositie die de man lek tong of de lechi. Ja, ja. Dat de man go taxa ni de go taxa de non taxa. Ja, ja. Dus de man na ere code. Asan dat no de. Isabito. Ja, ja. Dat ontaki Amerikan botaki na e kaart. Ja. Isabito. Ja. Ibaka na kaartje. Nee. Zwak. Ja, maar dan de Zwakke rug. maar de man het kan in Suriname. De dag de na Suriname. Nee, Ja. de lobby kondre. Nee, no lobby Ja, lobby kondre.
Want wat hij eerlijk, if ik kon go vooruit. You schreef, ik go vooruit. You go vooruit toe. You ego vooruit, you Tuurlijk. ego vooruit, die Alle- kramtje ego vooruit. Zo simpel is het. You go Isabi vooruit. toch? Ja. Maar mi etak wansani. Ja, one love des maar is in a country. They make fio. Mhm. Heavy fio they make it. Mhm. Want they take our money, Ja. they nyama money, dat de kosas maar de jida money. Dus dat. Isabi Ja. toch? En nog erbij nog gewoon kosi, normaal kritiek, tak dis no boom. Je go tina man persoonlijk libi. Ja. Ja? Ja, Je ja. go tina man kra. Mhm. Te dape je go. Mhm. Akang, Mhm. ja libisma, Ja. fie do de sandati. Maar ja, abiji ma doro arabrarot. Ja. Mene tijd. Maar het is door. Ja. Ja, travas no dena en abgoron tapu. Ja. En als het dat ten van zo dusdanig taki, we abaruimte voor collegio uit, Ja. vi verstand bepaalde sani. No make is ma G6 neji, no make is ma konteji. En luku no, ondrofeni na moro boelermeester. En na ondrofeni se abi 10 jaar terug. Mhm. Ja, Ja. die de man teki abe jes roomsokeur en maneschijn. Ja, man. Maar bagat dati 2013 dat de man pije len money baf kan zorgi. En dat nog kan. Ja toch? Ja. En daarom ik met taki. Cruciaal ni na gron, pranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De shitaki kant na plek van jaja sarnama of van jaja sarnama. En daarom ik dat de nomateji taki ja, je kan het missen tegen bij wansani. Omdat je budgeteer, dan kan je het missen. Natuurlijk. Isabi toch? Maar vind je budgeteer, dan kan je het niet missen. De trompetje man. En dat we na van hoe die na kondre disi. En mine na masar tegen het tikambo. Ja, famir man, lukumang. Idee, ube firik tak over ala delibi. Tak over atori. En het tralezi dat we tak over tratori. Natuurlijk, vanuit dat programma die zie, mi altijd de aksunu. No trowe doti op straat. Hoor je kondre kring. Want dat je kan nak tapi bosu. Dat mi nou echte senama. En me zorgu, hoe hoor mi kondre kring. En me jep aragere ook toe. Voor de nog kring, want dat je niet trowe no ta straat. Met dat grand tangi, te wantralisme. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights.